Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Wa sweet konaini ina datra uso para maribu. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra funu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorbu. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hei srefi tawe ko nanga u egi siki wagi komitio. Te abu fanuru, you kan kara konkruti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na sorbo. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not loop, tambribi no srefi, una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Ja, Bradanga Sajau de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier in de studio. Kulturu TV, kleine studio. Maar ja, we doen ons best. Je ziet, we poko ekong. En natuurlijk heb jij ook een verhaal. Je belt Kulturu TV. En dan kunnen we lekker babbelen. Ook weer vandaag hebben we een heer. Geen onbekende in de samenleving bij jou. Want if je look op Kulturu TV, if je volgt Kulturu TV... dan zeker weten heb je hem al voorbij zien komen. Hier hebben we in de studio. Goeiedag, wat is je naam? Hi, goeiedag. Mijn naam is Chirkut Cedric, maar iedereen kent me als Beta. Beta, welkom. Hoe gaat het met je? Nou, ik doe mijn best. Vrij druk, maar het lukt wel. Ja. Het lukt wel. Je bent nu al een poosje in Nederland, hè? En ja, wat vind je van Nederland zelf? Want voor zo'n job ook was het dan natuurlijk wel begin waar je woont. Wat vind je ervan? Hoe gaat het hier? Van je ervaring? Nou, om eerlijk te zijn, het tempo hier in Nederland. Ja, hier is een ontwikkeld land, dus er zijn mogelijkheden. Je kan makkelijk zeg maar, aan je carrière werken hier. Toch? Maar er zijn genoeg mogelijkheden. Nederland is volledig ontwikkeld, kan je zeggen. Dus ja, voor mij is het, ik vind het goed. Jij vindt het goed, natuurlijk. En dan zou je de botanje weer bagage. Natuurlijk zou ik teruggaan als het hier ook niet beter was dan Suriname. Ja. Goed, want we jumpen gelijk, want met heel veel mensen met mij volgen nieuws doet op culturu.com en daar kan je het nieuws lezen. Dan lezen we samen bericht over mensen in Suriname, ziekenhuis, 3 baby's deden, want er is geen personeel. De personeel is kwijt. De regering moet ingrijpen, want als dat niet gaat. Klopt, toevallig zag ik het bericht ook langskomen. Maar ik zeg u eerlijk, het is wel triest om het zo te zeggen. De gezondheidszorg stort in elkaar. Maar ja, het is uiteindelijk de verantwoordelijkheid van de overheid om de gezondheidssector te ordenen.
Maar ik zie dat de overheid, ze doen niet genoeg moeite of bijna geen moeite om de gezondheidszorg, om de gezondheidssector te ordenen. Mensen trekken weg, onze kaders trekken weg naar verschillende landen. Niet alleen naar Nederland, naar het Caribisch gebied, naar de Verenigde Staten. En het is triest. En je ziet van, er ontstaat een bepaalde gap. Want er gaan meer mensen weg, er vertrekken meer mensen dan er worden opgeleid. Snap je? Dus ja, er zijn 3 baby's komen te overlijden. En ik vond het heel erg zielig. Omdat, ja, ik zie dat geen enkel, de minister is daar. De minister, ik vind ook niet dat hij de verantwoordelijkheid op zich neemt om te zeggen van, hey, weet je, ik vraag een bepaald budget aan, toch, om bepaalde zaken te ordenen. Of onze kaders vertrekken, maar ik ga er alles aan doen om kader te laten komen vanuit het buitenland. Of er alles aan te doen om onze kader, zeg maar, toch proberen te overhalen om ze hier te houden. Snap je? Denk maar aan die mensen, salarissen, die toeslagen van ze. Laten we rond de tafel gaan, laten we proberen te praten. Maar ja, de overheid kiest er niet voor. Ja, de overheid kiest er niet voor. Want de overheid grijpt in. Dus wat zouden ze anders moeten doen wat nu echt fout gaat? Hè? De salaris natuurlijk. Even een paar meer. Dus dat is het waarschijnlijk. Los van het salaris overal, salaris is bekend, maar de voorzieningen eromheen, de kleding, toelagen, zeg maar. Er zijn mensen, ze werken wel, maar bepaalde mogelijkheden, regel bepaalde voorzieningen voor het personeel. Zeg maar bijvoorbeeld dat je makkelijk in aanmerking kan komen voor een perceel, zeg maar een zachte lening kan doen. Dat soort dingen zijn dingen die personeel echt wilt hebben. Je wilt werken uiteindelijk en je wilt ook genieten van je salaris uiteindelijk. Je moet op vakantie kunnen gaan, tenminste 1 keer per jaar moet je op vakantie kunnen gaan. Je moet kunnen sparen, toch? En ja, je moet een auto kunnen kopen. Het zijn bepaalde dingen die je nodig hebt in Suriname, toch? En als je dat niet kan doen, je werk, maar je kan dat niet doen met jouw salaris, denk ik wel dat als je een mogelijkheid vindt in het buitenland, dat je wel voor die mogelijkheid zou kiezen. Ja, wij van Cultuur TV wensen de mensen sterkte natuurlijk met het verlies. Het zijn niet alleen de 3 kinderen, er zullen wel meer zijn die problemen zullen ondervinden. Maar het ligt niet alleen bij de verpleging, ook in het onderwijs. Ik las ook iets over de brandweer. Ja, ik ben niet echt op de hoogte van de brandweer, maar wat het onderwijs betreft, ja, ik heb de nieuwsberichten gevolgd en ik heb ook gezien dat het onderwijs, het niveau zakt steeds lager weg. En het is echt jammer, want ook binnen het onderwijs vertrekt onze kader. Leerkrachten gaan weg. En omdat die leerkrachten weggaan, is er ook een bepaald tekort aan bepaalde krachten binnen het onderwijs. Vooral wiskunde, natuurkunde, de talen vooral. Ook mensen trekken weg. En de minister die probeert met het beleid en hij komt à la dol met maatregelen die hij probeert door te drukken. En dan krijgt hij ook weer, tegendruk van andere actoren buiten het onderwijssysteem. Maar ja, ze moeten het proberen uit te vinden, een middenweg te vinden van hey, wat gaan we doen? En het komt weer steeds neer erop van die leerkrachten zijn niet tevreden met hun salaris. Er wordt niet naar ze geluisterd. Elke keer weer de bond is in vergadering met de overheid. En de overheid die belooft ze maar. En wanneer het moment is gekomen om de belofte waar te maken, dan blijft die belofte weg. Begrijp je? Dus het is jammer. Mensen gaan weg. Mensen gaan gewoon weg. Mensen gaan weg. Maar je achtergrond is een beetje econoom. Je bent econoom. Oké, maar mensen trekken weg, maar we zien de koers dalen. Hè? Dus als de koers daalt, ergens was dan er komt beweging. Dan zouden de mensen nog meer geld in hun zak moeten hebben. Kijk, de koers is inderdaad aan het dalen, toch? Suriname is een derde wereldland om te beginnen. En we hebben een tropisch vochtig klimaat. Dus in feite, de kurk waarop onze economie moest drijven in Suriname moest zijn de landbouw. Onder landbouw heb je veeteelt, visserij, tuinbouw, akkerbouw. Toch? En ik dacht dat de regering alle middelen, zoveel als mogelijk middelen zou vrijmaken om te investeren in de lokale productie.
Maar dat is niet gebeurd. De regering heeft niet geïnvesteerd in de lokale productie. De lokale productie gaat kapot. Suriname is 99% nu een importland geworden. Alles wordt geïmporteerd. Dingen, producten die wij zelf kunnen verbouwen, toch? En tot eindproduct maken om die weer te kunnen verkopen aan het buitenland. Die worden gewoon simpelweg makkelijk geïmporteerd door onze grote importeurs, onze grote handelaren. Dus ja, de koers daalt, maar is niet dat er productie is. Is niet dat er echt afzet is. De koers daalt puur gewoon kunstmatig, kan je zeggen. Kunstmatig. Dus het volk, wat moet het volk daarmee dan? Niks. Het volk heeft daar geen voordelen aan, want de prijzen in de winkels dalen niet. De prijzen in de winkels zijn gewoon hetzelfde gebleven. Andere zijn juist hoger op geworden. Dus je hebt er niets aan een dalende koers nu. Wat we willen zien uiteindelijk als volk, wat het volk wil zien, wil hebben, toch, is dat je kan uitkomen en je moet kunnen sparen. Sparen, door te sparen kan je ook veel meer bereiken. Maar als je werkt en je niet kan sparen, dat wil zeggen, jouw salaris is dan niet genoeg. Dus vandaar dat men wegtrekt. Natuurlijk gaat men dan wegtrekken. Als je in Suriname jouw salaris zou moeten uitdrukken in dollars, in Amerikaanse dollars, en je zou daar afgerond $200 verdienen, en je in het buitenland gaat werken en je daar $2300 zou verdienen, ja, natuurlijk ga je kiezen voor $2300 salaris. 2300 US. En wat verdient een onderwijzer ongeveer in Suriname nu? Het hangt ervan af welk niveau, maar ik ken bepaalde onderwijzers die zeg maar 6000 SRD verdienen, 6500 in handen. En geloof me, 6500 is niets. 6000 SRD in Tagi. Ja, SRD, Surinaamse dollars. Jo, dus dan als je in Amerika hebt, bovendien 2300. US. Als je Amerika $2300 zou kunnen verdienen, je kan sparen, je kan uitkomen, snap je me? Toch? Je kan op vakantie gaan. En in Suriname die 6000 SRD. En dan kom je nog met die kinderen die moreel defect zijn. Kom je met die kinderen ook nog in aanraking in het onderwijs. Dan moet je nog komen vechten voor je salaris. En uiteindelijk wordt er niet naar jou geluisterd. Dan vertrek je maar. Dan vertrek je, maar natuurlijk is het jammer als men massaal zou gaan vertrekken. Want je economie, je kennis gaat weg. En dat is de fundering aan basis. Want de jeugd, de toekomst. We moeten zorgen dat dus de regering op een probleem als mensen wegtrekken. Ja, de regering heeft een serieus probleem, toch? En de regering zou dan als het ware... Mensen gaan altijd wegtrekken. Ook al zou het goed gaan, toch? Mensen gaan altijd wegtrekken. Er vinden verschuivingen plaats. Maar aan de andere kant kan de regering ook proberen om kader aan te trekken. Maar de regering maakt zich niet druk erover. De regering houdt zich bezig met andere taken, met rechtszaken, met weet ik veel, journalisten voor het gerecht brengen, met rancuneuze handelingen te plegen. Dus dat is alles waarop de regering zich nu concentreert. De regering houdt zich bezig met de verkiezingen, maar onderwijs, gezondheidszorg, het zijn de twee belangrijkste dingen binnen economie en ze behoren tot de dienstverlenende sector. En geloof me, om die twee dienstverlenende sectoren te ordenen, is echt wel een uitdaging. En de regering probeert die uitdaging niet aan te gaan van, hey, weet je, we gaan middelen vrijmaken, snap je me? We gaan werken aan die faciliteiten op scholen binnen het onderwijs. Ga kijken naar de wc's van bepaalde scholen daar in Suriname. Kijk maar naar de middelen. Krijtbord wordt al lang niet meer overal gebruikt, snap je me? Maar elke keer weer regering op regering komt en ze verschuiven hun verantwoordelijkheden maar. Suriname is een land in ontwikkeling, maar je ziet, IMF is in Suriname, die leent geld aan Suriname. Die toetsen ook, gaat het goed in Suriname? Want dan zou je kiezen money. Maar waar is het geld, zou je dan denken? Want money komt binnen, er zijn bedrijven, we hebben goud, noem maar op. Dus er komt geld in het land, olie, noem maar op. Maar plus IMF heeft die money. Maar IMF heeft toets toe van, hey, doe je het goed of niet? Dus ergens zang IMF brainy. No, is anotak IMF brainy. IMF toets niet als het goed gaat in het land. IMF toets als je nou doet wat ik zeg of niet. Heb je gedaan wat je hebt gezegd om te doen? Als je dat doet, krijg je meer geld. Als je dat niet doet, dan krijg je geen geld. Dat is het enige wat IMF doet. IMF stoort zich niet
100% aan het volk. IMF gaat jou als regering wel voorhouden van hey, je moet doordrukken, je moet maatregelen doordrukken. Het volk gaat in opstand komen, je gaat tegenslagen krijgen, maar je moet doordrukken. En als je oplet, zie je dat de regering gewoon heeft doorgedrukt. De stroomtarieven zijn doorgedrukt, zeg maar de tarieven van internet, zeg maar alle nutsvoorzieningen zijn doorgedrukt. De government, men heeft het doorgedrukt, men heeft de verhogingen gewoon doorgedrukt. Het volk is inderdaad in opstand gekomen, niet het hele volk, maar een groot deel van het volk. Maar de regering heeft gewoon doorgedrukt. Doorgedrukt. En wat gebeurt er? Het volk gaat naar huis. Uiteindelijk vergeet het volk het. Het gaat in de doofpot en we gaan verder. Dus daarom heeft Bouterse toen gezegd, nee, minimaal IMF, ja. Precies, omdat Bouterse, zeg maar regering Bouterse, want ik speel niet makkelijk op de man, ik speel op de bal. Toch omdat de toenmalige regering, zij stonden nog aan de kant van het volk. Snap je me? Zij hadden nog een sociaal beleid. Maar deze regering heeft geen sociaal beleid. Het is een kapitalistische regering. Alles wat zij moeten doen is gebaseerd op het maken van winsten. No matter what happens, winsten moeten we maken. We moeten winsten en winsten maken. Dus dat doet de regering ook. Maar het volk ziet het niet. Het volk ziet het niet, nee. Het gaat naar een bepaald deel van het volk. Je hebt die piramide en het klein stukje daarboven bij die piramide. Dus die top, om het zo te zeggen, die geniet ervan. Mensen, het is even over na te gaan denken. Denken van jongens, sepsa in unu zwiti zernang. Oké, we gaan even kijken. De nieuwsfeiten, cultuur.com. Daar kan je lezen wat er ook gebeurt. Dus naast dat we hebben Cultuur TV. Dat je kan lezen, sepsa naar Kondre. Een van de dingen die ik ook heb gelezen is dat Jan een huis heeft verkocht voor zijn zoon. Natuurlijk mag dat, want ook Johan bij Wan Osoji op Ching. Maar kom met feiten, je bent een president. Laat mensen zien dat je het hebt gekocht met jouw geld. Want de geruchten doen de ronde. Dat Famanu Konamoni. Dus het gaat om wat men denkt. En wat zou de president moeten doen om te zeggen van jongens, kijk hier. Transparant. Naar mijn eigen money bij ons. Dat zou kunnen. Kijk, dat de president een woning koopt voor zijn zoon in de Verenigde Staten, dat mag. Het is zijn zoon, hij mag. Ook al wilde hij 3 woningen kopen voor zijn zoon, dat mag. Maar het transparant beleid, de verantwoordelijkheid moet je nog steeds komen afleggen in het parlement. Van, hey, kijk hier, ik ben naar de Verenigde Staten gevlogen. Ik heb 3 woningen gekocht of 1 woning voor mijn zoon. Toch? En deze gelden zijn afkomstig van, dit is een lening, dit is van dit. Maar dat gebeurt niet. En de president heeft gewoon lak aan wat het, zeg maar, wat de meerderheid zegt, wat het volk zegt. Hij drukt gewoon door, toch zoals ik eerder heb aangegeven. En ja, je gaat die geruchten horen, hij heeft de woning gekocht, er is dit gebeurd, maar niets verder. We gaan verder. Dus dit is allemaal, transparantie zou hier moeten geschieden, zeg maar. Zodat men weet, ja, om de geruchten even een beetje kalm te houden. Want mij denk ik van, man, doe kon nou niet bakken. Want even volk heb Pina en er gebeuren andere dingen aan de andere kant. Dat is mijn denkie. Goed, we gaan verder. Dat was even wat we hebben gelezen op cultuur.com. En kijk, in Suriname hebben we ook mensen natuurlijk, familie, noem maar op. Jij bent nu aan deze kant. Je hoor je van mensen, of vrienden, weet ik veel. Wat zeggen ze allemaal? Nou, ik heb heel veel vrienden in Suriname, toch? En al mijn vrienden klagen. Ook al hebben ze het bijvoorbeeld goed, behoren ze tot de andere klasse, de middenklasse. Ze klagen van, de prijsboy, no taki, isap omen wan brede no, isap omen dis. Geloof me, het is, alles wat ik hoor is alleen maar geklaag. Ja, geklaag. Alleen maar geklaagd. Ja, kijk mensen, van kijkers van Cultuur TV. We willen niemand beschuldigen. We willen alleen dat het goed gaat in het land. Dus we kijken met een kritisch oog naar dingen, naar feiten. Zij zijn naar Kondre. En natuurlijk, we hebben hier een meneer, een jong meneer. En ja, hij is nog in de kracht van zijn leven. En natuurlijk, hij is nu aan deze kant van de wereld, Nederland. Maar ook hij zou graag zijn bijdrage willen leveren in Suriname. Toch? Ja, natuurlijk zou ik mijn bijdrage willen leveren daar in Suriname. Kijk, ik wil het bijvoorbeeld hebben over iets. Ik volg een heer op Facebook. Ik ga zijn naam noemen. Samuel Hendrik Kuik. Toch? Slimmy. Inderdaad is die man een slimmy. Toch? Die man houdt zich bezig met productie.
Die man, ik zie, hij maakt houtazijn, hij kippenkwekerijen, hij houdt zich bezig met het telen van kippen, kipdelen, hij verkoopt. Toch? Die man is bezig, die man creëert werkgelegenheid, die man houdt zich bezig met productie, toch? En wat ik niet kan begrijpen is dat wat er gebeurt. Die man is bezig op Magenta. En die man is bezig een kippenhok daar te bouwen, toch? Een kippenhok van hout, alleen hout. Toch? En de minister van Openbare Werken, toch? Die heeft er alle aandacht voor om er alles aan te doen om deze man te stoppen. Om deze man die zich bezighoudt, want hij gaat de landbouwschool daar opzetten, om deze man te stoppen. Om te zeggen van nee, je hebt geen bouwvergunning, je hebt dit niet, de buurt heeft geklaagd. Die man is in een afgelegen plek van Magenta bijvoorbeeld. Toch, hij heeft nauwelijks mensen om zich, nauwelijks tot geen mensen om zich heen. Toch, en die man bouwt een opstelling dat volledig is van hout. Toch? En je doet er alles aan om die man te stoppen, om die man te vertragen. Toch? Terwijl je niet kijkt naar het groter plaatje van hij zet een landbouwschool op. Hij gaat eieren, hij gaat kippen kweken voor eieren, om eieren af te zetten, werkgelegenheid komt. Nee, je kijkt niet naar dat plaatje. Je kijkt gewoon van buren hebben geklaagd. Maar er zijn geen buren om die man. Maar als je ook zelf rijdt aan de Magenta Kanaalweg, dan zie je dat er andere kippenkwekerijen daar zijn en andere mensen daar zijn die goed langs de Magenta Kanaalweg hebben gedempt. En kippen helemaal langs de straat zetten. En hoe staat het daarmee? Hoe staat het met de bouwpolitie, met de milieupolitie? Ga ook, je moet alles onder één kam proberen te scheren. Maar dat gebeurt er niet. Men is zo rancuneus. En weet u waarom men dat doet? Uiteindelijk dat gevoel krijgt. Omdat die man kritisch is. Die man doet bepaalde uitspraken. Die man zegt hoe die dingen zijn. Dus dan wil je hem vanuit een bepaalde hoek wil je die man drukken. En zeggen van oké, we gaan je pesten. We gaan je vernederen. Ja. Maar stel nou de staat Suriname eist dat er een vergunning moet zijn als je zoiets bouwt. Ja? Dan vraagt hij toch aan. Ik denk dat hij zijn informatie zal hebben, want ik ben geen jurist, toch? Maar als er wel een vergunning daarvoor nodig was, denk ik wel zeker dat hij een vergunning zou hebben aangevraagd. Denk ik zeker. Want als de eis is, als de staat zegt, of de minister of wie dan ook zegt van, joh, je mag bouwen, maar wacht even met bouwen, je moet een vergunning hebben. En als je de vergunning hebt, mag je bouwen. Tuurlijk is het goed wat hij doet, hè? Ik spreek het niet tegen. Het is geweldig, want dat hebben we nodig in Suriname. Dus de minister zou juist moeten zeggen, ai, goed zo, maar je moet een bouwvergunning hebben of je moet dit hebben. Dus en. Dus bouw je ding, maar extra vergunning aan. Dus stimuleer die man, zou ik denken. Doe je ding, zodat er meer productie is, dat er eieren zijn, dat het goed gaat in Suriname. Maar ik zou hem niet tegenwerken, maar juist helpen om die vergunningen snel te krijgen als minister, denk ik dan. Precies, maar dat gebeurt er niet. Dat gebeurt er niet. Die man wordt opgeroepen. Toch, ik wil het niet hebben alleen over die man hoor, want je kan het ook hebben bijvoorbeeld over die zekere heer Gerard van den Berg. Ook zo'n geval. Die man had de Dokse Club. Die man was een concurrent voor andere soort collega's daar. En wat gebeurt er uiteindelijk? Je wordt kapot gemaakt. Men handelt zo rancuneus, want die man kon kippenvoer goedkoper vinden hier in Europa dan de lokale kippenvoer daar in Suriname. Toen er ook een schaarste was voor kippenvoer, die kippen gingen dood. Toch kon hij het goedkoper vinden, maar ze hebben alles aangedaan om die man te boycotten. En dan zeg ik het steeds weer. We hebben een mentaliteit in Suriname. We zien concurrentie altijd als een negatief ding. Terwijl concurrentie juist goed is. Er moeten bedrijven zijn, we moeten elkaar kunnen concurreren. Zodat er een bepaalde prijs evenwicht is. Snap je? Maar dat gebeurt er niet. En ondernemers worden geboycott. Investeerders als het ware die willen komen investeren. Maar je wordt geboycott door de regering. De regering staat niet open voor buitenlandse investeerders. Om te zeggen van hey, weet je, we gaan het zo doen, we gaan het zo doen. Nee, het lukt gewoon niet. Maar je zou juist denken van jongens, zij zijn naar Kondre, want om het weer even te hebben over kippen, eieren, Sani. Deze regering zit nog 8 maanden, zeg maar. Daar komen verkiezingen. Ze zouden moeten winnen, zeg maar, voor... Ja, toch? Nou, als ze nog 8 maanden gaan zitten of nog 5 jaren, toch?
we gaan het zien. 26 mei, 25 mei gaat het volk naar de stembus. 26 mei gaan we de uitslag horen van de verkiezingen. Dus ja, 8 maanden. Er moet dan nog een regering gevormd worden. Dus we kijken er naar uit. Maar ik zeg het altijd, als intellectueel zeg ik dit van... Kijk, regering, neem je verantwoordelijkheid. Productie, stimuleer de lokale productie. Onze ondernemers, als die man daar is, die man een vergunning nodig heeft, toch stimuleer die man. Snap je? Maar probeer die man niet te vertragen, omdat die man uitspraken doet en hij niet jouw politieke organisatie ondersteunt. Toch, doe het niet. Want uiteindelijk hebben we dat nodig in Suriname. Productie hebben we nodig. Productie gaat maken dat het land beter kan draaien. De dienstverlenende sector is nooit winstgevend geweest. Onthoud het, de economie is nog steeds gebaseerd op productie. Kostprijscalculatie wordt nog steeds gedaan in de productiesector. Voor een dienstverlenende sector kan je geen kostprijscalculatie doen. Een simpel voorbeeld is, zeg maar, je hebt autopech op straat. Ik rij voorbij. Ik wil jou helpen om jouw autoband te verwisselen. Toch? Jij hoeft me niet te betalen. Ik help je. Maar je kan ook roadside assistance bellen. Je kan ook ANWB bellen. En ANWB komt, maar je betaalt maandelijks voor de ANWB. Is een voorbeeld. Snap je? Dus voor de dienstverlenende sector is er nooit echt een kostprijscalculatie geweest. Toch? Maar bij de productiesector, waar je producten gaat moeten vervaardigen, van beginproduct tot eindproduct, is er altijd een kostprijscalculatie. En regering, stimuleer die productie alsjeblieft. Trek kader aan vanuit het buitenland. Investeer daar in jouw universiteiten. De accreditatie. Kijk naar de faciliteiten van de Anton de Kom Universiteit. Investeer daarin. Neem je verantwoordelijkheid. En dan zie je dat er over 10 jaar... dat er uiteindelijk toch wel een verschil gaat zijn van tussen nu en 10 jaar. En beter, zeg maar, het gaat er beter uit kunnen zien. Wat je hier zegt, Suriname heeft geen domme mensen. Nee. Suriname heeft ook knappe koppen. Mensen die geleerd hebben. Dus wat jij hier zegt, zullen ze ook wel weten. De president heeft adviseurs. Hè? Waarom doet hij dat niet, wat jij nu zegt? Het klinkt simpel. Bouwfabrieken, doe dit, productie. Maar waarom gebeurt het niet? Ik denk dat die mind, we moeten onze gedachten, we moeten omschakeling doen in onze manier van denken. We moeten anders gaan denken. We moeten alvast leren dat we één volk zijn, dat we één natie zijn. Toch? En als regering moet je de non-gouvernementele organisaties erbij betrekken. Toch? Je gaat diversificatie moeten toepassen. Je gaat bepaalde dingen moeten afstoten. Toch? Zeg maar, het is nog steeds de politie die gaat over rijbewijzen, dat soort dingen. Het zijn geen taken die de politie meer moet doen. Roep een andere instelling, een overheidsinstelling tot leven, toch? En laat die zich ontfermen over de afdeling rijbewijzen. Snap je? Maar de politie moet alles doen. We gaan diversificatie moeten toepassen. Je gaat ook privatisering moeten doen van bepaalde diensten binnen de overheid. Maar dat gebeurt er niet. Ik weet niet als de adviseurs of de economen die er daar zijn in Suriname, als ze de oude economen zijn, toch? Of als ze behoren tot de moderne economen. Maar het systeem die er nog steeds gehanteerd wordt in Suriname, is het systeem uit die tijd van Adam Smith en dat soort economen. Het past niet meer. Suriname zou dus een exportland moeten zijn. Dus met andere woorden productie. En zodat de dollars het land inkomen. Precies, er zou genoeg valuta het land binnen moeten stromen. Toch? En dat gebeurt er niet. De enige waarop de regering focust is, zeg maar, hoe noem je het, populistische dingen. Je gaat lintjes knippen en er wordt een brug gebouwd van hout. Toch? En ja, men gaat lintjes knippen en dat is het. En er wordt een EBS-krachtcentrale in gebruik genomen om een knop in te drukken daar, om het op te starten. Zo mooi, zoveel ceremonies, zoveel geld weer. Toch, maar ja, het is uiteindelijk, ik vind niet dat er al te veel, hoe zeg je het, dat het iets geweldigs is als regering. Het zijn gewoon je taken, je moet het doen. Zo zie ik het, je moet het gewoon doen.
Goed, zou je het durven zeggen? Te veel corruptie in het land. Dat dit een van de oorzaken is corruptie. Bijvoorbeeld, er is een filmpje gekomen op Kulturu TV, ook over een meneer die vertelde dat er miljarden aan goud is verduveld naar het buitenland. Heb je het gevolgd? Toevallig heb ik dat niet gevolgd, maar ik durf wel te zeggen dat er heel veel corruptie plaatsvindt in Suriname. En het vindt plaats binnen alle lagen van de samenleving. En vanaf de top vindt het plaats dat er worden corruptieve handelingen gepleegd. En ja, ik durf wel te zeggen van hé, het is een probleem. Er vindt heel veel corruptie plaats in Suriname. Ja, want ook ik heb gelezen van spookambtenaren, zoals Manega, Roken, Mamoni en Stor, dat soort dingen. Die dingen zijn dingen die je goed opgelost moet hebben. Maar corruptie kan je overal vinden, overal in de wereld, maar het valt op. Ja? Dus het valt op dat, money komt, er komt zoveel geld binnen, maar toch, money niet draai, en het circuleren, en make money, dus geld moet geld maken, zeg maar. Dus eigenlijk denkt men corruptie op hoog niveau. Ja, corruptie, alle corruptieschandalen die plaatsvinden, toch? Ja, en corruptie op hoog niveau. Wat ik ook wil zeggen is van elke keer weer, ja, er wordt een commissie benoemd om bepaalde corruptieve schandalen te onderzoeken, maar je hoort uiteindelijk geen resultaten meer van die commissies. Je hebt klad daar. Je hebt klad. Ik hoor niets van klad. Je hebt het Algemeen Bureau voor Statistiek die de cijfers moet presenteren. Toch, die doet wel hun taak, maar de regering, ik weet niet, de regering stoort zich niet aan cijfers. Eens had de president ook gezegd, toch, hij had als antwoord gegeven op een vraag van een journalist. Toen zei hij, laten de economen zich bezighouden met economische vraagstukken. Toch? Maar dat moesten de economen ook hebben gedaan. Toch? Dat ze moesten bezighouden met alle economische vraagstukken. Maar je laat die economen daar buiten. Je betrekt ze niet. Je hebt zoveel slimme mensen daar. Ramoutar, Stefan de Persat is ook een van die mensen. Ja. Ja, Suriname is zoveel knappe koppen, dus je zou hopen dat ze bij elkaar komen en de juiste koppen bij elkaar, zodat er positief nieuws mag komen dat het goed gaat in Suriname. Wij Surinamers aan de andere kant, we wonen in Nederland, Amerika, noem maar op. Vind je dat we recht hebben van spreken of moeten we onze mond houden? Want we zijn kritisch. We kijken, we willen dat het goed gaat in Suriname. Want velen van ons stuurt heel veel geld naar Suriname voor onze familie daar. En we willen dat het goed gaat. Maar die mensen vragen van jongens, zijn we 50 kon, zijn we 100 kon. We doen dat ook massaal. Want als je naar die KBO's gaat en zo zie je rijen. Lange rijen. Maar ik kies money uit het buitenland. Want dan zo aan go. Vind je dat dus wij Surinamers aan de overkant, Sangwe, hebben we recht van spreken? Ja, we hebben wel recht van spreken. Ja, omdat wij het zien. En de manier hoe wij het zien, wij hebben die helikopterview. Wij zijn niet daar in die situatie. Dus wij kijken anders naar. Wij zien het duidelijker van, hey, dit gebeurt er, dit gebeurt er, dit gebeurt er. En wanneer het naar buiten komt, wanneer je komt ergens en men zegt, where are you from? En je zegt, I'm from Suriname. Toch? En men gaat googlen van, hey, wat is het BBP per capita in Suriname? En dan ziet men het, dan kan men daarover al een uitspraak doen van wow, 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 wow. Snap je? Dus wij zien het, wij hebben wel recht van spreken, ja. Oké, dus duidelijk, want vaak denkt men van, je bent in het buitenland, dus een taktumsifuru. Je mag kijken, je mag, maar een taktumsifuru. Maar goed, je hebt het verduidelijkt hoe jouw mening is. En iedereen mag zijn mening geven natuurlijk hier in de comments. We zijn blij met alle comments. Hou het netjes natuurlijk, want dat is belangrijk. Want zo helpen we elkaar. Ik heb goed naar je geluisterd. Het is mooi, het is prachtig wat je wenst voor Suriname. Dat het beter kan. En een oproep naar de minister van jongen is duidelijk. Tuurlijk moet iemand een bouwvergunning hebben. Tuurlijk, maar stimuleer die man. Stimuleer hem zodat hij sneller die bouwvergunning kan krijgen, zodat hij weer werkgelegenheid brengt, zodat we drama kan korokken. Nou, maar toe vinden we een brede. Begrijp je? Dus we moeten elkaar helpen, niet tegenwerken. Zo komt het over. En goed, heb je nog dingen die je zegt, nou, dat wil ik naar voren brengen? Nou, ik zou zeggen, education is the key to succes. Geef niet op, want het geheim van succes ligt nog steeds in het doorzettingsvermogen.
Het is vakantie. Ik zou zeggen aan die studenten, die jongeren, toch? Geniet van je vakantie. Zij die het niet hebben gehaald dit jaar, geef niet op. Blijf je best doen. Ga zitten, ga reflecteren van hé, waar kon ik het beter doen? Ligt de fout bij mij? Ligt de fout bij de school? Bij wie ligt de fout? Maar ook al ligt de fout niet bij jou, toch? Geef alsjeblieft niet op. En aan de regering wil ik ook zeggen, in het bijzonder de minister van Onderwijs, toch? Pak het onderwijssysteem aan. Denk er goed over na met jouw team. Gaan jullie brainstormen erover. Als jullie niet genoeg kader hebben daar, proberen jullie kader aan te trekken. Dus vraag naar adviezen van mensen daarbuiten. Je hebt genoeg slimme mensen daarbuiten. Je hebt Robert Penu. Hij is ook een van die grote spelers daar die zeg maar, hij weet er wel degelijk wat van. En kijk maar naar onze universiteit, de Anton de Kom Universiteit. Werk aan de accreditatie van de universiteit. Werk alsjeblieft aan onze faciliteiten. Toch laat het ooglijk zijn. Laat het ooglijk zijn voor de mensen die daar buiten. Er zijn genoeg docenten hier in Nederland die graag zouden willen werken daar op onze Anton de Kom Universiteit. Maar als ze kijken naar de faciliteiten, wat gebeurt er? Ze kiezen er liever niet voor van, hey, weet je, ik ga daar niet heen. Snap je me? Maar maak het ooglijk. Trek mensen aan. Investeer. Snap je me? Laat de mensen luisteren ook. Pak de gezondheidssector aan. Want uiteindelijk, wat gaat er gebeuren? Al onze kaders trekken weg. En zij die niet kunnen wegtrekken, ze worden misschien ook ziek. En er is niet genoeg goede zeg maar, gezondheidszorg voor ze ter beschikking. Ze gaan dood. Dus van alle kanten, het heeft een hele ketting effect. Dus regering, neem jouw verantwoordelijkheid en doe wat je kan doen. Duidelijk gesproken, ja, mooi. Ik heb nog een vraag, want de regering bestaat niet alleen uit VHP, ook de ABOP zit erin. Je speelt niet graag op de man natuurlijk, we spelen op de bal, zeg maar. Maar toch heb ik een vraag, de minister van Financiën, de regering, dus laten we zeggen de ministers van ABOP, dus Brunswijk in deze zegt. De minister van Financiën mag niet genoeg gelden over naar mijn minister, zodat ABOP de naam krijgt dat aan het presteer. Dus hij geeft de minister van Financiën zeg maar, de schuld van hey, inelus money Jimmy. Nou, er is een bepaald syndroom daar in Suriname, het anomie-syndroom, vingerwijzen naar elkaar. Het is die en daarom kan ik dit niet. Kijk, als het nou werkelijk zo is dat de minister van Financiën niet genoeg middelen vrijmaakt voor de ministers van de ABOP, toch? Dan vind ik je moet het bespreekbaar maken met de minister, want jij bent nog steeds de vicepresident. Jullie vergaderen volgens mij elke woensdag daar, toch? Dus maak het bespreekbaar, maar kom het niet zeggen op een podium, op een politiek podium of op een politiek platform. Doe het niet. Neem jouw verantwoordelijkheid nog steeds. Toch, want uiteindelijk zijn jullie één regering. Jullie moeten leren daar in Suriname van, kijk, de verkiezingen, we zijn in een verkiezingsjaar, het is aftellen, toch? We zijn nu, iedereen moet propaganda maken. Maar nadat de verkiezingen voorbij zijn, de regering is gevormd, dan zijn we niet meer verspreid. Zijn we één regering. Dan is het niet meer VHP, ABOP, NDP. We zijn één regering. Toch? Het is die regering, het is die gekozen regering. Toch? Jullie gaan als één regering moeten handelen en als één regering problemen moeten oplossen. En als één regering naar het volk moeten luisteren. Maar dat gebeurt er niet. Het lijkt net alsof we twee regeringen hadden. Voorheen waren het 3, maar nu zijn het 2 regeringen. Want eentje is eruit, toch? De NPS. Maar het lijkt nu net alsof er een VHP-regering is en een ABOP-regering. Beide regeringen hebben hun eigen agenda. En dat kan niet. Dus het is duidelijk, het is zichtbaar. Het is zichtbaar. Het is zichtbaar. Het is, om het ook zo te zeggen, je ziet dat de president zijn eigen agenda heeft. Los van de VHP heeft hij ook zijn eigen agenda, zijn persoonlijke agenda. Toch? En daarna heeft hij weer een agenda wat partijbelang betreft. En daarna heeft hij weer een agenda, een heel plat agenda, een dun agenda. Dat is voor het volk.
Ja, mensen, jullie hebben het gehoord. Kijk, er zijn meningen, hè? Is hoe men er naar kijkt. Niet alles hoef je feitelijk op papier te hebben, maar het is hoe een land zich vertoont, om het zo te zeggen. Hè? Dus corruptie kan je niet tonen wanneer jij pleegt corruptie, maar het is een mening. Dus het is niet een maar die rechter dat hij heeft dat gezegd of dat gezegd. Nee, het is een mening. Dus bij deze nog duidelijk, hier bij Kulturu TV mag iedereen een mening hebben. Kulturu open mic. Goed, heb je nog iets wat je wilt zeggen? Iets wat ik nog zou willen zeggen. Nee, ik zou ook graag willen zeggen van... kijk, onze wetten zijn achterhaald. We moeten gaan werken aan onze wetten. Ik denk dat als er een regering komt die gaat sleutelen aan onze wetten. De vorige regering had dat wel geprobeerd. De comptabiliteitswet had je bijvoorbeeld. Die valutawet ook. Ga sleutelen aan onze wetten. Als je aan onze wetten gaat werken, denk ik dat men bang gaat zijn om bepaalde handelingen te plegen. Een simpel voorbeeld. Als econoom zeg ik, onze bankwet is van 1956. Kan je je voorstellen dat we een bankwet hebben in Suriname die van 1956 is? En in die tussentijd zijn er alleen maar artikelen bijgekomen en weet ik veel hoe dat alles werkt. Maar er is nooit een hele nieuwe wet gekomen dat we kunnen zeggen, deze wet is van 2020. Nee, bestaat niet. Wat ik net bedoelde ook met een chasmak voor rechter, is omdat laatst een journalist wat geschreven zou hebben in een kolom. Je zegt iets, is jouw mening, is wat je ziet, wat je schrijft. En dan wil men je al voor de rechter slepen. Wil men de journalisten aan banden leggen? Wil men zijn mond doodmaken? Men moet toch vrij kunnen schrijven? Men moet toch kunnen praten? En niet voor elk wisje-wasje moeten we naar de rechter toe stappen om te zeggen van als journalist dat was niet. Vandaar dat ik net zei ook van, joh, het is een mening, is hoe je dingen ziet soms. Soms is het feitelijk, maar soms is het ook een mening. En wat vind je ervan dat de minister nu zegt, jongen, je hebt wat geschreven in een kolom, ik breng je voor de rechter. Nou kijk, hoge bomen vangen veel wind, dat moet je alvast weten. Je bent minister. Je bent een hoge boom en je gaat veel wind opvangen. Dus ja, maar ik zeg ook, het is zo. Een van de grondslagen van democratie betekent vrije meningsuiting. Toch? En en kratus betekent het volk regeert. Het zijn twee woorden die bij elkaar zijn gebracht. Het volk regeert. En kijk, als je geen vrije meningsuiting meer mag hebben daar in Suriname, dan vind ik wel dat we na 30 tot 40 jaar terug zijn gegaan in de tijd. Want een journalist, ik ga niet zeggen dat je mag zeggen wat je wilt, toch, maar je mening geven, toch op een nette manier, een duidelijke manier, dat moet wel kunnen. Toch, want dat is democratie. Toch, maar ik zie dat dat niet gebeurt. Er wordt rancuneus gehandeld. En het is niet de eerste keer, hè, dat er maatregelen worden getroffen voor journalisten die hun mening, die dingen schrijven. We hebben ook zelf meegemaakt waar journalisten zijn mishandeld, waar er bijvoorbeeld handgranaten onder de auto was geplaatst. Het zijn allemaal dingen die zijn gebeurd tijdens onder deze regering. Dus laat de regering ook alsjeblieft daarop letten, toch? Inderdaad, kijk hier in Nederland, we weten het nog, Chandrika Persat Santokhi had gehoopt dat dat boek van de heer Van den Berg verboden zou worden. In Suriname is het gebeurd, maar in Nederland heeft de rechter gezegd, nou man, verkoop je boek lekker hier in Nederland. Maar in Suriname zie je dat de rechter heeft gezegd, nou, haal het boek eruit, toch? Nu gaan ze weer voor de rechter in Suriname. Wat zal de rechter nu doen? In Nederland had de rechter hier gezegd. Dus de rechter in Suriname zei het boek mag niet verkocht worden. Hier in Nederland zegt de rechter dat boek mag verkocht worden. Nu gaan ze naar de rechter. Nu is een journalist heeft wat geschreven. En nu gaan ze weer voor de rechter in Suriname. Wat zijn de verwachtingen? Nou, kijk, mijn persoonlijke verwachting is, ik denk dat die journalist deze case hoogstwaarschijnlijk gaat verliezen. Ik denk het wel, want er zijn bepaalde dingen gebeurd waar je kan zeggen dat de rechterlijke macht toch ergens niet altijd correct handelt. Toch? Maar laten we het afwachten, zou ik zeggen. Maar ik heb er geen hoop in. Geen hoop in. Mooi. Mensen, dit was het weer Kulturu TV speciaal voor jou hier. Ja, de kantoor Kulturu TV.
En wij wensen iedereen natuurlijk een sweet day. Kijk, we willen dat alles goed gaat. En jij mag natuurlijk iedereen de groeten doen. Want ja, Bismadrapen is mijn Loki. En natuurlijk, we zijn blij met jouw visie, met jouw kijk. En we nodigen je graag weer uit hier bij Kulturu TV voor Kontakitori. Maar je krijgt niet de gelegenheid om mensen te groeten. En nou, je zegt je te doen. Nou, ik groet iedereen in Suriname die mij denkt te kennen. En ja, in het bijzonder mijn familieleden, ook mijn vriendin. Ik groet ieder daar in Suriname. Van Ulobus Revi, Ubrasaus Revi, eenheid. Nomek prati komindri uno. En Surinamers, iedereen daar, lobby, social lobby. Probeer de rust te behouden. Zodat, ja, het is allemaal nodig voor de opbouw van het land. Allemaal nodig, Bondrukawang. En samen staan we sterk. Mooi. Goed mensen, dankjewel voor het kijken weer. Voor jullie aandacht. Hier Kulturu TV speciaal voor jou. En we hopen dat er veel meer mensen ons zullen benaderen met hun wijze, hun visie, hun mening. Want omoro mening, omoro sabi, omoro boom. We zijn blij met jullie die kijken. Blijf ons steunen, Kulturu TV, kulturu.com. Blijf ons steunen door lid te worden. Hè? Abonneer op Kulturu TV. En ondernemers, blijf ons steunen. Want zonder uno man, regwa alla presi tuta. Dus blijf ons steunen, zodat wij het nieuws voor jullie kunnen verslaan. Daar in Suriname, maar ook in Nederland en de rest van de wereld. Dit was het weer. Dankjewel en een fijne dag verder. Tamboom.